is wel grappig, daar kijken veel mensen natuurlijk naar. Daar ben ik hem wel heel erg dankbaar voor, dat hij dat heeft willen vertellen. Want goed, ik denk dat het publiek geheim was, hè, dat hij een fobie heeft en daardoor moeite had om te ver uit zijn eigen omgeving te komen. Nou ja, en hij heeft dat in alle openhartigheid aan mij verteld. Zoals de hele club heel openhartig was. Dat is wel even leuk om te benadrukken, maar dat verbaasde mij. Ik gaat helemaal hard met zijn boys, alle ins en outs en net alleen maar positief. Maar het is net het is iets alleen voor de boys dat positief en leuk en alle randverschijnselen ben er ook bij.